Bas Dost is druk onder het trainen voor de wedstrijd in Heracles Almelo. En dat shot er wat apart uit, want Bas Dost draagt een masker. Hij had een jermtakke in het gezicht hoorn, in Vitesse. En hij doet zijn jukbeen brutsen. Hij kan nou wel spelen, al viel het wel wat nuver. Ik vind hem ook enorm eigenlijk. Mij bekend was dat je alleen maar tot en met de ogen had. Maar omdat ik dus bij mijn wang heb, moeten ze hem helemaal verlengen tot hier. En hij mag niet bewegen. Dus hij zit heel strak op mijn huid. Bas Dost had meer rare dingen mooi maken deze week. Want zijn shirt was grut onderwerp van discussie. In het programma De Wereld Draait Door wie te zien hoe een mem het shirt van een jonkje wijpakt. Ze zei dat Bas Dost het shirt on haar zwansje tas zijn hier. En nou kunnen we de topscorer van Nederland eindelijk vreetje. Het verhaal is heel simpel. Ik had al lang afgesproken met die moeder en dat kindje dat die een keer mijn shirt zou krijgen. Nou, dus ik ging daarheen en ik was natuurlijk een beetje chagrijnig omdat ik die wedstrijd niet gewonnen had. Dus ik gaf hem een shirtje en toen leek het inderdaad net alsof ik het aan het andere ventje wou geven. Oornijs bij de club is het voortgaan van Geert Arend Roda. Roda gaat naar NEC. Jeder hier Roda al te jaren kregen dat hij van Heerenveen fort mocht. Zijn we hier wel concreet. Vertrouwen in zijn beeld weer heel grut. Het voetbal wat hun op dit moment voetballen stipt me heel erg aan. En daar wil ik, wat ik zei, dat wil ik graag aan mij doen. Ik heb vertrouwen dat ik daar een mooie stap in mijn carrière mee zet.